Bonnie the Musical. Een spektakel in deze doorgecomponeerde musical. Wervelen acteurs, zangers en dansers, onder wie Irvin Monte, Janine Larose, Susanna Malaika Bailey, Junior Mers en Juan Wells ons terug naar de 18e eeuw. Met zang, spoken word, rap en soul. De première is op 25 november, onafhankelijkheidsdag van Suriname, in het De La Mar Theater in Amsterdam. Daarna trekt Bonnie the Musical langs diverse theaters dwars door Nederland. Voor ticketinformatie, kijk op bonniethemusical.nl. Als zij de stoel laat zien, wie de band vertelt, wie is zij dan? No hoor not lo, tabripi no srefi. Una de wedstrijd na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Take you krabasi ano sheng, Masa Pemba ano sheng, Begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Happy, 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 happy. Make you the belsa e jingle. Can't say go, go jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top fuabo. Ai, Culturo TV, hallo mensen. Fafa Braga Nagasisas, Udoro Bakka, Rotterdam vrijdag koopavond. En we gaan vandaag op die veld, Loek Boeieren, want adrukte Biggie, Trap in Rijpsa, Furusmade, je ziet toch Loek Boeng, maar Udoro Bakka, Doro Roosje. En vandaag gaan we lekker weer op die dang, even kijken wat die mensen hier brengen. Loek Boeng, brada, Loek Boeng. Ze hebben natuurlijk ook een lange week gehad. Hardwerkende mensen, jullie hebben een lange week gehad. We gaan jullie even vragen wat jullie gaan doen. Hoe jullie deze weekend gaan inkleuren. Cultuur TV. En natuurlijk op de achtergrond zie je ook FC Kip. Je ziet toch FC Kip. We kennen FC Kip van Jan Dino. En als je terugkijkt naar een van mijn afleveringen heb ik ook iets laten zien van Jan Dino met Randy die danser. Kijk maar terug, je ziet toch. Maar nu gaan we gewoon lekker op straat. Ko achtersma, ko gwe. En dat is natuurlijk ook de kracht van Jan Dino. Hij heeft de kracht om verschillende culturen bij elkaar te brengen. Begrijp je, dat is het mooie van Rotterdam, multiculturele stad. En je ziet, Atenti Spang, Voersma de Inarij. Je ziet, ik weet niet of ze allemaal nummertjes hebben getrokken, maar ze hebben het ervoor over. Want volgens mij is deze gewoon moro wakker dan McDonald's, Burger King en zo. Even kijken, kook weer. Goedenavond. Ah, jongen. Cultuur TV, Vakka. Vakka? Rustig. Wat is je naam, broer? Damarencio, man. Damarencio. Je bent hier met een paar matties vanavond? Ik ben met mijn brada, man. Met je brada. Vakka brada? Hey, idee verlegen. Tak wat je brada. Hey, kom nou. Hey, mi man. No spannend, kom goed. Hey, maar wat brengt jou hier? Wat is je naam ook alweer? Damarencio. Wat brengt jou hier bij FC Kip? Ik wil echte kip. Gewoon goede kip. Ben je hier al eerder geweest of is je eerste keer? Nou, ik ben hier al eerder geweest. Niet naar binnen, maar want het rij was lang. Ben ik gewoon naar huis gegaan, naar ergens anders. Nee, ik ben naar Broodje Klap gegaan. En zo naar Amidon. Maar toch ben ik naar daar gegaan gewoon. Oké. En dus je bent al binnen geweest, toch? Hoe ziet het binnen eruit? Want ik ben nog niet binnen geweest. Ik krijg nog geen kans, weet je wel. En hoe smaakt het? Is het lekker? Is het echt... Wat maakt het zo apart? Ik heb het nog niet gegeten. Oké. De eerste dag dat ik het ga eten, hoop ik. Als het lekker is, ja, dat weet ik nog niet. Zie ik vanzelf wel nog. Zie je vanzelf wel. Natuurlijk. Maar je gaat er wel vanuit, toch? Ja, toch? En wat zijn je planningen voor de weekend? Het is vrijdag, lange week geweest. Wat doe je eigenlijk? School, werken? Gewoon voetballen en geld maken, man. Voetballen en geld maken. Waar voetbal je? Waar ik voetbal? Ik speel gewoon Zeeburgia, man. Oké, netjes. En hoe maak je geld? Ja, privé. Oké, creatief gewoon. Creatief. Oké, mooi man. Maar wat zijn je plannen voor dit weekend? Mijn plannen dit weekend? Ik denk gewoon lekker uitrusten gewoon. En daarna gewoon... Nou, je schatje. Gewoon, als schatjes? Nou, ik ben gewoon single. Nou. Je bent single? Hoe komt dat, broeder? Waarom ben je single? Heb je zelf voor gekozen of is het zo gelopen? Deze tijden, dames zijn gewoon... Nou, ik ben gewoon mezelf niet. Ik wil gewoon mijn eigen carrière gewoon doen. En als het komt, komt het.
Ik heb wel gewoon interesse in iemand, maar alles komt gewoon op zijn tijd. Mooi gesproken, alles komt op zijn tijd. Een wijze boy, hij werkt aan zichzelf. Tuurlijk, er zijn veel vrouwen, veel meisjes, maar deze boy kiest ervoor om op zichzelf te concentreren. En wat zijn je toekomstplannen? Wil je iets bereiken? Mijn toekomstplannen zijn sowieso al geregeld. Voor de mensen die me kennen, of ik weet niet als ze dit gaan zien, voor jullie kennen, ze weten ik ga naar Amerika, ik ga daar voetballen studeren. Dus pray voor je boy en alles komt goed, man. Deze boy gaat naar Amerika voetballen en studeren. Tranga. Hey, dankjewel man. Dankjewel voor je gesprek man. En eet smakelijk voor straks hè. Ja man, fijne avond. Box. Ja man, lobby, Cultura TV. Rustig brada. Ai. FC Kip, kent u Jan Dino, Cultura TV? Ja? Nou, hij heeft het geopend. Volgens mij een week geleden als het goed is. Daarom is het zo druk. En sinds dag 1 is het alleen maar zo. Lange wachtrijen. En ja, volgens mij gelijk heel succesvol. Maar wat brengt jou hier? Omdat je de geruchten hebt gehoord? Of dat je gewoon een fan bent van Jan Dino? Dat je hem ook support en ook gewoon interesse hebt? Ja, gezien op Instagram. En ik ga even kijken. Maar ja, het is heel druk. Dus als je honger hebt, dan weet ik niet of je wel zo lang wil blijven wachten. Honger maakt rauwe bonen zoet, ik weet. Maar heb je het wel over om nog even in de rij te wachten? Of, Eventjes wel. Ja? En heeft u nog plannen voor dit weekend? Ja, kom familie opzoeken. Gaan we een beetje door Nederland, Amsterdam kijken, Rotterdam kijken. Waar komt u vandaan dan? Welke stad? Den Haag. Den Haag. Oké, leuk ja, apart joh. Nou, ik wens je een fijne weekend. En alvast smakelijk eten bij FC Kip. Ja? Oké, fijne avond meneer. Hallo, goedenavond. Mag ik je wat vragen? Wij zijn van Cultura TV. Wat is uw naam meneer? Joël. Joël. Hi, goedenavond. Het is bijna einde van het jaar. En we hebben natuurlijk allemaal veel dingen meegemaakt. Goede dingen, slechte dingen, iedereen. Maar ik wou je vragen, hoe gaat u deze jaar beëindigen? Weet ik nog niet. Dat weet u nog niet? Nee. Je moet, ja, we zien elke dag, weet je. Dus ik leef niet zo van me vooruit, maar gewoon dag tot dag. Dus kijken wat de dag brengt. Elke dag heeft zijn problemen, dus dat probeer je toch door te gaan en zo. En, ja, precies. Ja, precies. Maar gaat u wel naar familie met de feestdagen of hoe gaat u doen met de feestdagen? Gewoon met vrienden gezellig maken, ja. Vrienden gezellig maken. Maar heeft u wel familie hier? Nee. Waar komt u vandaan trouwens? Antillen. Antillen. Ah, oké. Wow. Is goed man. FC Kip. Jan Dino is ook Antilliaans, ken je hem? Ja, ik kwam net kijken, maar ik zie een lange rij, dus ik weet niet of het gaat lukken. Maar, Oh, je was onderweg naar Jan Dino? Ja, ik wil een keertje proberen kijken. Ja, precies. Wat is de baas allemaal, weet je wel. Dus elke dag druk. Dus je mensen zijn benieuwd naar wat er allemaal is. En ja, het is nieuw, dus vandaag. Maar het is wel apart wat Jan Dino heeft gedaan, hè? Ja, die man heeft een visie, dus hij heeft van zijn film die FC Kip toch in realiteit gemaakt. Ja, precies, ja. Dat is knap en ook als Antilliaan, dus hij probeert toch een positieve indruk te maken voor ons allemaal, weet je wel. Ja, precies. Hij zet ons in een goed daglicht. Dat zei ik net ook al. Hij brengt al die culturen bij elkaar. Dat vind ik mooi. En je ziet ook dat die culturen hem ondersteunen hier zo. Ja, zeker. Het is ook in de positieve licht, weet je wel. Dus altijd, wij hebben zo'n slechte beeld van ons mensen. En nu is dit weer iets positiefs. Ja, precies. Het is weer een pluspunt voor ons. Oké, man. Dan van die jongen, weet je wel. Ja, man. Zeker, man. Chapeau. Respect voor Jan Dino, man. Is PVV, ik zeg je eerlijk. Wat vind je ervan? Wacht even, de tram komt eraan. Wilders. Ik zeg, hij is de Nederlandse Donald Trump. Hij is de Nederlandse Donald Trump. Ja, is goed. Ja, toch? Ja. Ai, look bon, jaren. Ja. Waarom is hij de Nederlandse Donald Trump? Hij heeft die look toch, blonde haar, met pak ook. En gekke ideeën altijd. Ja. Dus vandaar, maar hij is toch die mensen toch proberen te beïnvloeden. Hij kwam met goede punten en dat heeft de kiezer toch... Hem laten winnen. Ja. Dus eerder was hij altijd vechten tegen iedereen, mensen buiten zetten. Nu kwam hij met goede beleid, zo van minimumloon omhoog, weet je wel. Geld voor mensen met lage inkomen. Dus dat heeft de
kiezer overtuigd. Weet je? Ja, precies. Dus de kiezer heeft een verandering in hem gezien dat hij meer voor het volk nu opkomt. Kijken of hij het kan waarmaken. Ja, precies. We gaan het meemaken, man. Het zijn wel positieve veranderingen, alleen we moeten het nog zien. Ja, kijk, het is zelden zo gebeurd dat je iemand als hem krijgt. En we moeten kijken of het toch iets positiefs kan brengen voor Nederland, weet je wel. Dus ja, wij moeten toch daar het beste van maken. En ja, dus ze hebben voor hem gekozen, dus we kijken of hij het nu kan echt waarmaken. Oké, we gaan het zien, Wilders. Vele mensen zijn ook bang voor Wilders. Maar vele mensen geven hem toch een soort van een tweede kans, omdat hij een beetje is veranderd. En hij wil toch dingen voor het volk doen. Maar het moet nog waargemaakt worden, het moet nog hard gemaakt worden. Maar we gaan het meemaken. Ai. Geen woorden, maar daden. Geen woorden, maar daden, inderdaad. Rotterdam. Bij u te beginnen, mevrouw. Wat is uw naam? Madeline. Madeline. En wat is jouw naam? Mofit. Hoe? Mofit. Moefi. Hi. Moesin. Mofit. Mofit. Waar kom je vandaan? Oorspronkelijk of uit land? Ik kom uit Oorspronkelijk. Palestina. Palestina. Half, half. Oh, wat brengt jullie hier bij FC Kip? Ja, wij eten alleen maar halal, hè? Dat weet je toch? Halal eten. Dus Jan Dino verkoopt alleen halal eten? Ik denk het wel. Of niet? Ik heb geen idee, ik ben nog niet binnen geweest. Waarom breng je ook hier om dezelfde reden, omdat het halal is? Ja, omdat het halal is. Is het je eerste keer? Ja, dat is mijn eerste keer. Oké. Kennen jullie Jan Dino? Zeker? Van waar ken je Jan Dino? Van tv. TV. En wat vind je het leukste van Jan Dino? Ik weet het niet, hij is gewoon grappig soms. Zijn humor. Zijn humor, hè? Wat denk je dat Judeska ook binnen is? Judeska, is er binnen? Toch? Weet ik niet. Want je moet je wel gedragen, anders gaan ze je... Hè? Zoiets toch, Judeska? Hè? In ieder geval, hebben jullie nog leuke plannen voor het weekend? Nee, dat niet. Niet echt? Heeft u nog plannen? Ja, verjaardag, hè? Verjaardag. Oké. Nou, geniet van je verjaardag. Geniet van FC Kip. Box. Fijne avond. Oké. TV. En ik heb hier twee, Pietjes tegenwoordig. En mag je wat vragen, Pietjes? Wat brengt jullie hier de koopavond met jullie kostuum en pepernoten? Wat is de reden hierachter met de muziek? Mensen gelukkig maken, hè? Mensen gelukkig maken. Ja, natuurlijk. En denk je dat nog veel mensen geloven in Sinterklaas? Of is het een beetje aan het vervagen? Ik denk het nog wel, hoor. Ja, het blijft wel. Het is een bestaande traditie. Het is een bestaande traditie, hè? En het is ook nog steeds een beetje gevoelig. Ja, dat klopt. Merk je dat op straat of in jouw omgeving? Ja, soms wel. Vandaar ook natuurlijk de roetvegen. Dus ik merk wel dat het inderdaad een gevoelig onderwerp is. Maar met de roetvegen is het wel goed opgelost, vind ik. Met de roetvegers? Ja. Dus je bedoelt de smink? Ja. Ja, dat is mij ook opgevallen. Dat tegenwoordig zie ik minder smink of nauwelijks smink. Ja, een paar veegjes alleen van de schoorsteen natuurlijk, hè. Ja, precies. En dat laat mij toch wel inzien dat er toch wel een beetje wordt geluisterd naar de beweging die een beetje gevoelig voor is. En is toch een verandering. En het heeft toch een beetje te maken met racisme aan één kant. Aan de andere kant, als de mensen die smink weghalen, dan geven ze toch aan van, joh, we zijn niet echt bezig met racisme. We willen alleen maar gewoon voor die kinderen doen en voor de warmte en de gezelligheid. Dat zie ik achter de actie van het weghalen van de smink. Dus dat is wel apart. En ben je al geweest bij FC Kip, Jan Dino? Nee, nog niet, maar ik wil wel heel graag gaan. Maar ik zag zo'n lange rij er staan. Ik was echt verbaasd. Ik zag het inderdaad op social media, maar nu zag ik rijden in het echt. Ik dacht, wow, het is echt populair. Zijn jullie al geweest? Wij zijn nog niet geweest, wij gaan binnenkort. Maar ben je van Rotterdam? Nee, ik studeer al in Rotterdam. Ik kom uit Leiden. Je komt uit Leiden? Oké. Hey, Krietaki, ik zeg eerlijk. Minder de anga de Sinterklaas en Zwarte Britsani. Maar het is wel pas aan wat je zo jaren. Dus je weet toch, dat moet je ook toegeven. Je weet toch, want als spinkwe. Dus ja, toch veranderingen, weet je toch? En die kinderen zijn niet bezig met racisme, dus het blijft dubbel, brothers en sisters. Het blijft dubbel. Maar ja, nou Libiëren, laat mensen gewoon leven hoe ze willen leven. Culturo TV. Culturo TV, Doro Bakka. En we zijn hier bij de lijnbaan. En we hebben een aantal mensen gesproken. We hebben ook veel mensen aangesproken. Decembermaand, Akoru. Veel mensen zijn niet echt open voor het gesprek. Misschien komt het door de kou. Maar je weet toch, we zijn gewoon eventjes op die dang.
Het is een decembermaand. Vele mensen zijn bezig met hun planning voor de maand. En kan dit kom bakkarrière, kan dit wat lazy. We zijn in ieder geval even op die dag geweest. In ieder geval Odi, voor mijn brothers en sisters die daar zijn. Claire, Odi, hey toch, Fabian, Odi, Cultuur TV. Tot de volgende keer. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Hallo, rustig. Ga jullie rustig zitten? Happy. Make you the bells a jingle. Can't face it come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top fu abom. En preef ya fu na New Year say come. Oh jingle, wish you single. We wish you a Merry Christmas, a happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas. Shori, visna fostro yogi shori mi mati. E visi firatori di pinyu ati. Imsuku ye pifo salati. Te ye dwengi yu ine firiu reflagi. If ye do nanga opo ati, me sembesita ya sa auto fancy. Na you are the nom lasi, yeah. Ma make you the bells a jingle. Can't face it come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top fu abom. En praise ya fu na New Year say come, oh jingle. Wish you single. Geef wat je te veel, gooi het niet weg. We leven in een tijd van leed en stress. Ga voor verbetering, corona no berekening. Ga voor je zegening. Maak een breder kengi, ga door de gebeden vind. Dan karening en sagi tevreden vind. Nos banga ketere yo nyanga sani Jesus ning. Ay Jesus ning. Makanda systeem schrift in Latin. Hoe make one pomme pastei. My kangwa omu. Put putu, they make we stick or fill the air. Kesa yensi janagi alamang. Ya, di manga yu isha dalamang. Ya kes nagi yu tu alas ranamang. Anogi de wasagudu. Kes na one day fu ala bondru. This make you the bells a jingle. Kes face e come, wo jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top fu abom. En praise ya fu na New Year say come. Oh jingle, wish you single, yeah. We wish you a Merry Christmas, a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.